het weer eerst 8 weken stil. Want ja, we mochten helemaal niks. Dus ja, geen lesrieden, er weer geen administratie, geen telefoon. Dus ja, dan is alles stil. En toen de persconferentie van Rutte op 6 mei. En werden we toch al een beetje verbaasd van, wat zei het er nou? Rijinstructeurs maaien ook weer aan de slag. Want eigenlijk hadden we het nog net verwachten. Want ja, in een lesauto zit je toch, nou ja, wat zit er tussen? 40 centimeter, 50 centimeter. Dus die oorlmeter kun je in een lesauto net horen. Rijinstructeurs zijn net verplicht een mondkapje te dragen. Leerling ook net. Als ze dat willen, dan kan dat natuurlijk. En ze moeten de hand desinfecteren. Daarvoor hebben we handgel in de auto. Heel vervelend en spannend vind ik het. We doen het wel, die leerlingen willen dolgraag weer rijden. Daarom zijn we begonnen. We hebben wel overwogen om het niet te gaan doen, om nog gewoon te wachten. Want voor ons als instructeurs vind ik het totaal onveilig. Er wordt totaal niet over ons nagedacht. Er is wel een protocol voor examinators en hoe het re-examen door de komende tijd uitziet. De instructeur gaat net met mij naar binnen. Is het intakegesprek, kennismakingsgesprek boeten en bij de auto. De leerling en de examinator dragen een mondkapje. En voordat het examen begint, moet de leerling zijn kant van de auto skiermaatje dus desinfecteren. En de examinator doet zijn kant van de auto. Met de uitslag van het examen gaat het oors. Daar mag ik de instructeur net bijwijzen. En dat gaat waarschijnlijk dan per mobiele telefoon. Op een of andere manier mogen wij zo onbeschermd rijden. Nou, het is met een mondkapje op. Ik heb het geprobeerd. Nou, het is bijna niet te doen, vind ik. Want alles gaat kriebelen. Het wordt benauwd. Ja, en dan de wetenschap dat de RIVM ook nog zegt van nou, het stelt eigenlijk niks voor. Dan denk je, ja, wat moet je nou? Het is dus heel twijfelachtig waar je mee bezig bent en op wat voor manier je bezig bent. We gaan natuurlijk afwachten hoe dit al even verrennen zal. Want ja, in de auto hou je geen oorlmeter. Maar gaan we buiten de lesauto, ja, is alles weer oorlmeter. Dus ja, het maakt nou natuurlijk aan zijn blikken, hoe veilig is alles? En als ik vraag van hebben jullie in het weekend nog gezellig bij elkaar gezeten, zeggen ze bijna allemaal ja. Gelukkig zijn ze eerlijk, maar het is, dus ja. Ik heb wel eens geroepen voordat we weer mochten rijden van als ik dat hoor, dan stop ik gelijk. Maar ja, is het tegen te houden? Ik denk van niet. Dus ja, gaan we gewoon door en op hoop voor zegen.